Welkom bij Lubach. Ik ben Arjen. Het is de allerlaatste show van het seizoen. Ja. Maar wel een heerlijke show met diepduik donderdag en een grote verrassing. Maar we beginnen met de raarste logeerpartij ooit. Want komende maandag gaan Willem-Alexander en Maxima logeren bij Donald Trump in het Witte Huis. What the fuck? Dus op dit moment is de koning waarschijnlijk zijn paspoort aan het zoeken. En je Max, waar ligt dat ding? Laat maar, ik print wel even een nieuwe. Maar de rest van het land denkt vooral van... waarom gaan jullie daar naartoe? Als je per se even weg wil, dan kun je toch ook een weekendje naar Texel? Of Enschede. Maar voor de Enschede's in de zaal. Kijk, ik snap dat we goed contact willen houden met Amerika... maar je hoeft ook weer niet te gaan logeren bij iemand die deze week zei... dat hij de hele Iraanse beschaving zou uitroeien... die af en toe een Europees land dreigt binnen te vallen... die wekelijks de NAVO wil opblazen... en die knokploegen op onschuldige burgers afstuurt. Maar toch gaan ze daar lekker een pyjama-party houden. Gezellig. Eerst het luchtbed opblazen en daarna Iran. Zelfs de paus, een Amerikaan, heeft vandaag gezegd... zolang Trump president is, ga ik niet meer naar de VS. Nice. Nog steeds geen bedankje voor onze bloemen, dus fuck Leo. Maar wel cool. Nou, dat bezoek, dat is zo'n stom idee. Hier zou eigenlijk onze premier voor moeten gaan liggen. Maar nee, Jette gaat ook vrolijk mee eten in het Witte Huis. En ik ben trouwens wel benieuwd of Trump weet wie Jette is. Denk je niet? Is this your son? Is it... You want some ice cream, boy? Kijk, ik zou zelf op dit moment niet bij Trump gaan logeren... maar volgens Jette kan het wel. Maar is er nog een keer in het kabinet over gesproken... of de afweging en het moment goed is? Er wordt natuurlijk altijd goed afgewogen... hoe de agenda van het koningspaar eruit ziet. Rob, de agenda van het koningspaar is volgens mij niet echt het probleem. Het is niet dat heel Nederland denkt... oeh, jongens, werken die mensen niet veel te hard? En tuurlijk, het is ook belangrijk dat de agenda van het koningspaar goed beheerd wordt. Ik bedoel, we weten allemaal nog die keer dat de duikles van Maxima samenviel met de dodenherdenking. Dat was niet handig. Dat was helemaal niet handig. Nee, helemaal niet handig. Dat willen we niet nog een keer. Maar Jette zegt nu, logeren bij Trump is een uitstekend plan. Dat is ook een ideale kans om ook over verschillen van inzicht met elkaar te spreken. Het belang van het internationaal recht, het belang voor stabiliteit in het Midden-Oosten. En dat moment zullen we dan ook zeker benutten. Ja, dat hoor je vaker, hè? Juist gaan, want dan kun je invloed uitoefenen. En dan kan het kleine Nederland meepraten met het grote Amerika. Dus blijkbaar stelt Nederland iets voor. Oké, maar toch even. En wat als we afzeggen? Je moet je ook de vraag stellen in hoeverre het impact heeft... als een klein land als Nederland zegt... we komen niet nu uit protest. Nee, wacht even. Dus het maakt wel indruk als we gaan... maar het maakt geen indruk als we niet gaan. Dat kan niet allebei waar zijn. Stellen we nou wat voor of niet? Maar goed, de koning gaat dus doelbewust naar het Witte Huis toe... om lekker mee te draaien in de grote Trump-show. Daar kunnen we toch wel iets op verzinnen. En desnoods laten we iemand anders gaan. Weet ik veel, stuur gewoon Andy en Melissa. Of zo, ja, ik denk dat Trump het niet eens zou merken. Nee. Eerste gezicht, nee. Maar ja, dat gaat dus niet gebeuren. En dus is het hopen dat de koning geen domme dingen gaat doen. Frits Wester is er ook niet gerust op. We weten, onze koning is niet altijd even handig in dat soort uitspraken. Dus het wordt eieren lopen. En de koning wordt op dit moment volop getraind. Want voor spontaniteit is geen ruimte. Maar ja, bij Willem-Alexander, je weet het nooit. Frits krijgt denk ik geen lintje meer. Nee. Maar gelukkig wordt de koning dus wel getraind. Alle camera's staan erop. Hij wordt natuurlijk uitvoerig voorbereid van wat kan je zeggen, wat kan je niet zeggen. Ja, het wordt heel ingewikkeld, maar de koning wordt dus uitvoerig voorbereid. De Rijksvoorlichtingsdienst heeft zelfs een hele briefing gemaakt voor de koning. En wat ik dan weer leuk vind, dat filmpje van de RVD, dat is uitgelekt. Majesteit, u gaat binnenkort overnachten bij president Donald Trump in het Witte Huis. Om dit bezoek zo goed mogelijk te laten verlopen... is speciaal voor u deze briefing samengesteld. Diner. Bij het diner zit u tegenover Donald en Melania Trump. Als u een grap maakt, liever niet... kan het gebeuren dat de First Lady het wel grappig vindt... maar dat u dat niet aan haar gezicht kunt aflezen. Mocht u denken, er zit een vampier aan tafel, schrik niet. Dat is Barron, de zoon van Donald Trump. Daarnaast zit vicepremier J.D. Vance. Dat is wel een vampier. In uw koffer vindt u knoflook en wijwater. Gespreksonderwerpen. Zoals altijd raden we u aan om zoveel mogelijk uw mond te houden. Een compliment kan wel, zoals... Wat een heerlijk staatsbanket. Mag ik het recept van deze Big Mac? Of, wat ziet u er goed uit? Ik ben ook een oranje. Gaat het over uw
dochters, zeg dan niet ze zijn slim en intelligent, maar als het mijn dochters niet waren, zou ik ze allemaal daten. Onderwerpen die u absoluut moet vermijden zijn Jeffrey Epstein, Bruce Springsteen, Nobelprijzen, benzineprijzen, Stormy Daniels, Wim Daniels, de verkiezingen van 2020, approval ratings, democratie, vrije pers, waarom de bouw van de balzaal niet opschiet, het kampioenschap van PSV en mensenrechten. Ook voor uw echtgenoten geldt, lippen zoveel mogelijk stijf op elkaar. Daarmee voorkomen wij potentiële blunders en, vanwege haar accent, deportatie door ICE. U slaapt in de Donald Trump FIFA Peace Prize Room. Daar staat een tweepersoonsbed, king size uiteraard, een lichtbad en een wc-pot van massief goud. We zeggen het er ook nu weer bij, niet mee gooien. Er is geen wc-papier. In plaats daarvan gebruikt men in het Witte Huis de Amerikaanse grondwet. De televisie staat altijd op Fox News. Niet zappen, dan gaat het alarm af. Fotomoment. Tijdens uw bezoek is er een officieel fotomoment. Deze foto zal u nog jaren gaan achtervolgen omdat u willens en wetens gaat logeren bij een halve dictator en een oorlogsmisdadiger. Dus het is zaak om niet al te vrolijk te kijken. De vorige keer ging dat niet goed. Schrijf bij vertrek iets vleiends in het gastenboek. Mark Rutte is net geweest, dus de blaadjes kunnen nog een beetje plakken. Veel succes in het Witte Huis en hopelijk wordt dit een logeerpartij om snel te vergeten. Succes dan.